even get some cross. Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video na 2 maanden. Ik ben weer hier dus een keertje in Rollercoaster Tycoon 3, ja, Tycoon 3. En we gaan weer dus opnieuw dit spel proberen, want GTA die heb ik nou momenteel niet. Werkt nu momenteel niet goed. Dus daarvoor heb ik nou dit spel. Even nu en dan zal denk ik wel weer terugkomen denk ik. GTA die komt wel terug, omdat ik dat nog helemaal moet installeren en al die rotzooi. En ik moet daarvoor mijn ruimte uitbreiden, want er is anders veel te weinig ruimte op mijn computer. Zo. Kijken. Nee, dat gaan we niet doen. Ik custom scenery wil bijna gaan gebruiken misschien, maar misschien wil ik het wel heel graag gebruiken. Ik zie dat nog wel. Dus wel een soort een beetje verkouden. Maar dat is heel, dat zijn heel veel mensen op momenteel. En ik ben er daar weer één van de gelukkige van. Veel nog van die custom scenery poortjes wil downloaden, maar ik moet even kijken waar het ook alweer was. Ik heb het spel ook heel op zichzelf heel lang niet meer aangeraakt. Hoor. Ik vraag me niet waarom. Maar. Ik was gewoon denk even klaar mee. Oh shit. Niet zo. Klopt het? Ja. Kijken. Ik ben nou ook wat af ouder. Dat kan later altijd nog veranderd worden. Niet mooi zien. Pardon. Moet geen informatie denk ik niet. Zie je dat ik zo lange tijd niet meer online ben geweest op YouTube, maar dat lag aan dingen zoals bijvoorbeeld een computer die niet meewerkt en al die rotzooi. Even kijken. Oké, ik denk wel misschien met schoorl heb ik het idee. Zo, ik ben er weer door. Goed. Even kijken. Natuurlijk als ze mee te zijn. Anders vind ik het niet best. Nee, nee, ik wil het wel mooi vinden. Zo. Oh, dit wel goed. Even een hand. Voor mensen die kijken, als jullie ideeën hebben, zeg maar van wat je wilt dat ik ga bouwen. Laat dan achter hieronder in de reacties. Dan gaan we dat doen. Als ik het zelf ook een goed idee vind en als ik zelf ook zin heb om dat te bouwen. Het wordt waarschijnlijk niet meer 2 video's per week. Dat weet ik wel, maar gewoon 1 video per week. Denk ik. Als het nog lukt, gaat lukken allemaal.
Ja, met mijn computer lukt het wel, maar met mijn eigen brein niet. Denk ik. Pief moor. Niet best. Waar staat het? Dat is goed. Goed dag. Hier is wel nog, maar. Staat dat mooi? Kijken. Oh ja, ik moet natuurlijk weer hoger rond op de video. Omdat het spel weer niet goed vindt. Een poortgeval. Dit zijn de standaard muren. En ik dacht, ik ga dit even uploaden weer eens een keer. Omdat eigenlijk niemand, maar ook echt niemand, dit spel bespeelt eigenlijk. Het is meer Planet Coaster. En daar heb ik zelf niet al te veel geduld voor, laat ik het aardig houden. Het is echt veel werk om dingen te bouwen daarin. Heel mooi spel, maar het is gewoon veel werk. Dat is een beetje het nadeel aan dat spel. En dus als ik zeker daarin ga. Wie weet komt dat ook nog wel, maar... Nu nog even niet. Sims, zo simpel is het. Maar ik heb sowieso heel lang geen pretparks bij mee opgestart. Ja, het is niet eerlijk wat ik zeg, maar... Ik heb best wel dit nog de laatste keer opgestart, maar dat is echt heel weinig geweest. Ik weet niet waarom, maar... Het zou wel goed zijn. Even kijken. Ingang even af. Op de. Oh, chips. Moet ik het wel goed doen. Oh, dat is irritant. Twee schermen. Pardon. Kan ik naar open gaten nog? Toch helemaal erg. Ik wil misschien morgen ook nog even live gaan streamen op Twitch. Twitch link staat in de beschrijving. Die was heel slecht. Dat kun je echt niet maken eigenlijk. Maar goed. Nip. Ik wil even wat winkeltje aan neerzetten, want we moeten nou natuurlijk gelijk eten kopen allemaal. Hè? Gelijk eten en drinken kopen. Dorie. Andere tent sta je. Oh, kip. Nog beter. Ik ga hier even een padje maken. Het wordt weer een heel ander soort park als mijn vorige park. Die we ook hebben gemaakt samen met z'n allen. Zes. Dit wordt weer een heel ander ideetje. Zo. Dit is het middenstuk. Skipper. Zullen we afvragen waarom skip je dat stuk nou? Nou, voor dit. Gelijk een wc-bak. En voor zet er geld op binnen. Staat binnen de maat daar. Dat betekent.
We hebben nou tot hier gebouwd en waar ik nou aan denk, ik maak een reuzenradje. Een mooie view over het hele park. Hey, wat is dat voor raar ding? Okay. Custom Planetary. Ik heb er echt heel veel rotzooi ervan. Daar staat de reuzenrad, die moet ik hebben. Laat mij deze eventjes ongeveer hier al zetten. Wachtrijtje zo. Hoppatee. Gelijk patat natuurlijk uiteraard eromheen maken. Oh. Die zo natuurlijk. Wel zo. Ja, ik kan er niet veel heen bouwen eigenlijk. Ik ga daar een beetje alles inkleuren waar ik een beetje wat plannen heb om wat te maken. Dan ga ik even wat dingen doen. Ik weet niet of het binnenhal wordt. Ik denk eerlijk gezegd niet. En ik denk eerlijk gezegd ook deze keer geen waterpark. Ik denk echt puur attractiepark. Dus dan kun je gaan rekenen op heel misschien wat binnenattracties. Dark rides. Ben je wel heel lang mee bezig. Maar wat is het nou? Dat is nou eenmaal zo. Als je een mooi gedetailleerde attractie wil hebben, dan krijg je dat. En dan is dat weer een. Dan als je een perfectionist bent, zoals ik, dan is dat weer niet goed. Dat weer niet goed. En dan blijf je bezig om te bouwen. Even kijken hoe. Hoe dit stuk is, even kijken. Klik te snel. Even kijken. En. Oh, chips. Heel goed doen. Nou, kom op zeg. Zo, dit is hem even. Sorry. En ik ga even wat mooie hekjes neerzetten voor daarnaast het pad. Welke hekjes zullen we gaan gebruiken? Ja, het is niet echt een piratenthema, maar als ik het zo bekijk, vind ik momenteel denk ik deze het beste. Of nee, toch niet, als je het neerzet. Ja, dit vind ik beter. Maar weet je wat ik liever doe eigenlijk? Struiken. Ja, dat bedoel ik dus. Even kijken. Maar dat zit er daar. Dat vind ik wel mooi, een beetje aan het begin zo. Dat je hier binnenkomt. Dat je wel gelijk struiken hebt en bomen aan de zijkant hier. Hetzelfde voor dit. Moet natuurlijk niet meer ontiegelijk veel bomen worden. Dan heb je weer geen ruimte voor attracties. En sowieso de plannen zijn voor mij niet te veel zeg maar gewoon bomen plaatsen. En niet te dicht op elkaar. Alles zetten. Daar heb ik zo niks aan. Ik vind het beter als het een beetje ruim staat dan dat het echt
allemaal zo'n 10 minuten bij elkaar staat. Kom op. Oh, nou. Op het even. Daar kan niemand, dat vindt Rollercoaster Tycoon 3 niet goed. Maar het is uiteraard ook spel uit 2004, dus. Dan heb je het al. Daar een stuk doe, zeg maar voor de, bijvoorbeeld, noem op winkeltjes. Dat doe ik hier ook weer. Maar dan gaat het met dit stuk niet. Dus dan doe ik even dat ik zo. Voor dezezelfde geld. Dat mis ik wel bij dit spel, want bij Rollercoaster Tycoon 2 kon je het wel bijvoorbeeld zo aan de binnenkant zetten. Aan de buitenkant kon het ook, maar nu moet je het per se aan de buitenkant zetten. Anders vindt het niet, anders ja, zeg je dat de objecten door elkaar staan. Dat is dus een voordeel aan Custom Scenery, dat je daar geen last van hebt. Maar dit is geen Custom Scenery, daarvoor kan dit ook niet. Kijk, bijvoorbeeld hier. Het zou heel mooi zijn als daar een schuitje komt, maar dat kan niet. Het spaat wel een cheat voor, maar daar heb ik een hekel aan. In dit soort spellen dan. Heb ik een hekel aan cheats. Bijvoorbeeld in, noem op. Sims vind ik wel makkelijk. Jeez. Maar daar heb je ook weer van. Je wilt te groot gaan bouwen. Je wilt een te groot huis gaan bouwen. Of een te groot restaurant. Of je wilt een restaurant kopen. Of een winkel. Of dierenkliniek. Als je die uitbreiding hebt tenminste. Maar we hebben dit nou staan. En dit was dus de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Abonneer zeker even. Deel op met je vrienden en doe een duimpje omhoog.